Ik heb een groot hart, dit hart is zo groot. Weer terug in Dokkum na 2019, weer op de Admiraliteitsdagen. Waar kijk je het meest naar uit? Oh, ja, gewoon onderdeel hiervan uitmaken is gewoon geweldig. Daar kijk ik gewoon naar uit. Straks dat podium weer oplopen, al die mensen zien, de geweldige ambiance, podium op het water. Een geweldig orkest erachter. Daar kijk ik wel naar uit, ja. Daar heb ik wel zin in. Ook speciale nummers vanavond die je gaat zingen? Ik ga twee stukken brengen en daarnaast gaan we met z'n allen nog een liedje doen. Ik ga Groot Hart van de Dijk zingen en net als in 2019 The Sound of Silence in de Disturbed versie. Dus je zegt een hele mooie ambiance. Heb je het ook met collega-artiesten over hoe mooi het hier is? Je zegt van, mocht de vraag komen van Admiraliteitsdagen Dokkum, doe het? Ja, zeker wel. Ik bedoel, ja, nu met social media en zo, mensen die krijgen het toch allemaal mee. En ja, ik ben dan een van de gelukkigen, zal ik maar zeggen, die hier dan mag optreden. Ja. En dan heb je daar wel met elkaar over als je elkaar ergens tegenkomt. Ja. En voor de tweede keer? Het is de derde keer inmiddels. Derde keer? Ja, ja. Nou, 3 keer scheef zeg maar. Je wilt natuurlijk nog vaker komen, denk ik. Aan mij zal het niet liggen.